Goedenavond. De twee Limburgse eigenaren van Funcaps zijn in België in hoger beroep veroordeeld tot 3 jaar cel, waarvan de helft voorwaardelijk. Dat is veel hoger dan de straf die ze aanvankelijk kregen. De designerdrugs van Funcaps maakten veel slachtoffers, onder wie de 26-jarige Matthias van der Bouwer. Onder invloed van een slaap- en kalmeringsmiddel liep hij een snelweg op en werd aangereden. Zijn ouders zijn blij met het vonnis. U was vandaag bij de uitspraak. Wat vindt u van de uitspraak? Ik ben tevreden. Wat ik het belangrijkste vond is dat er een duidelijk signaal wordt gegeven. En 3 jaar geëist, waarvan 18 maanden effectief, vind ik een heel goed signaal. Beter dan de 120 uur werkstraf die er de eerste keer doorheen kwam. Wat wilt u hiermee bereiken door ook uw verhaal te doen? Aandacht, absoluut. Aandacht voor de zaak, aandacht voor het gevaar van die webshops. Het gemak waarbij iedereen, jongeren, daar gevaarlijke middelen kunnen kopen. Drugs, medicatie met dodelijke gevolgen. In Nederland hebben we het over 58 dodelijke slachtoffers. Dat is niet niks. Dus daar moet absoluut meer duidelijkheid en aandacht voor komen. Ja, er zeggen ook mensen van, ja, dat zijn ze dan zelf schuld omdat ze die middelen hebben genomen. In C is dat waar natuurlijk. Ook Matthias was volwassen en heeft zijn eigen keus gemaakt. Maar het wordt wel heel erg gemakkelijk aangeboden. En ze profiteren van jonge mensen met emotionele problemen. Door te beloven dat allemaal op te lossen met 1 pilletje. En dat is natuurlijk heel fout. Het Hof van Beroep in Antwerpen heeft de eigenaren van Funcaps vandaag dus veroordeeld tot een celstraf. En dat is een groot verschil met de taakstraf van 120 uur die ze eerder kregen opgelegd door de rechtbank in Mechelen. De uitspraak was vandaag hier in Antwerpen bij het Hof. En die uitspraak viel dus hoger uit dan eerder bij de rechtbank in België. Daar kreeg het tweetal een taakstraf. Vandaag dus daadwerkelijk ook een celstraf. En de rechtbank legt zelf uit waarom dat is. Waarom valt de straf hoger uit voor de 2 verdachten? Het Hof van Beroep is van oordeel dat dit noodzakelijk is, een zwaardere straf dan in eerste aanleg, om een signaal te geven aan de beklaagde dat dit gedrag compleet onaanvaardbaar is, maar ook richting de maatschappij. De impact van deze partydrugs op de maatschappij is desastreus. Dat zijn de woorden van het Hof in het arrest. Het Hof houdt daarbij rekening met enerzijds wel een bepaald schuldinzicht bij de beklaagde, maar anderzijds ook wel de vaststelling, ze hebben dit gedurende lange tijd gedaan. Ze hadden maar 1 ding voor ogen, dat is snel geldgewin. En daarin moet een signaal gegeven worden. Heeft de aandacht voor de zaak ook in Nederland nog meegespeeld in het vonnis? Dat leert het arrest niet. Wat het Hof wel meeneemt in de beoordeling is dat er in België ook een dodelijk slachtoffer is gevallen dat de producten van deze webshop Funcaps had gebruikt. Dat betekent dus dat Jort van W. en Stefan P. in ieder geval de cel in moeten in België. Maar dat kunnen ze waarschijnlijk pas na de celstraf uitzitten die ze mogelijk in Nederland gaan krijgen. Daar zitten ze al 7 maanden vast voor ongeveer dezelfde feiten. Maar die zaak in Nederland is wel veel groter. Daar worden ze gelinkt aan 56 sterfgevallen.